Mijn naam is Onno Valkena, ik kom uit Friesland. Ik ben hier uit naam van het EBLT, het Europees Bureau voor Lietse Talen. Ik zal mezelf even vertalen. Mijn naam is Onno Valkena, ik kom uit Friesland. Ik vertegenwoordig een platformorganisatie, het Europees Bureau voor Lietse Talen. En die organisatie komt op voor de minderheidstalen binnen Nederland. En dat zijn het Fries, het Neder-Saxisch en het Papiaments. Want ja, Bonaire is sinds 10-10-10 onderdeel van Nederland. En Antilliaanse organisaties, Splika, maar ook de Academia Papiamentu van Bonaire, die hebben contact met ons gezocht. Die hebben ons ook bezocht. Een paar maanden geleden zijn ze op excursie geweest in Friesland. Hebben ze 3-talige basisscholen bezocht. En hebben ze een aantal ideeën opgedaan. Hebben ze ook gedacht van nou, misschien zou dat wel een interessante benadering kunnen zijn die we ook op het eiland Bonaire zouden kunnen gebruiken. U bent hier om ze daarin te helpen? Ik ben hier om een presentatie te geven op de Lustrum-conferentie van de Academia Papiamentu. Morgen hier op Bonaire. En verder ben ik ook om te kijken en om te luisteren. En ook om gesprekken te voeren met mensen over de mogelijkheid om het papiaments beter te beschermen volgens het Europees Handvest voor de bescherming van regionale en minderheidstalen van de Raad van Europa. Dat handvest is geldig voor het volledige grondgebied van Nederland. Dus eigenlijk ook voor Bonaire. Alleen het papiaments als taal is nog niet aangemeld. En om het papiaments aan te melden moet aan een aantal voorwaarden worden voldaan. Nou, en daarover ga ik ik heb daar enige ervaring mee. En daarover ga ik in gesprek met verschillende organisaties hier op het eiland. Kunt u wat voorwaarden noemen waaraan voldaan moet worden? Ja, er moet een goed taalonderzoek zijn. Er moet taalsociologisch onderzoek. Dat betekent dat een aantal honderden mensen geïnterviewd worden van welke talen ze beheersen en welke talen ze niet beheersen. En welke taal ze met hun partner spreken, met hun kinderen en met hun hond en bij de dokter en in de winkel. Dus het gaat over taalbeheersing, taalgedrag, taalhouding en ook de gevoelens die verschillende groepen inwoners, want Bonaire is natuurlijk heel multicultureel en heel interessant, hebben over de talen. Op het moment dat je dat soort gegevens hebt, dat je dat weet, wordt het ook veel gemakkelijker en beter om iets als fatsoenlijk taalbeleid te voeren. En het op papier zetten van taalbeleid, en dat is zowel een verantwoordelijkheid voor het eiland Bonaire, maar ook voor Nederland, maar ook vooral ook van de Bonaireanen zelf. Dat is ook zo'n voorwaarde. Dus dat zijn een aantal stappen die gedaan moeten worden om met succes bescherming van dat handvest aan te vragen.